Wij begrepen nooit waarom we niet bovenaan het lijstje stonden. Maar nu de nummer 1 van het lijstje van KNSB en NOC-NSF afvalt. Wij stonden nummer 2. Ga ik vanuit dat het nu hier gaat komen. En daar ben ik op zich heel blij mee. De plannen van Zoetermeer hebben een skoft stillijn en moeten nou op een nij opstart worden. Ik verwacht een belletje dat we aan tafel schuiven, ja, absoluut. Ja. Hoe groot schat u de kans dat die nieuwe schaatstempel ook daadwerkelijk in Zoetermeer gebouwd gaat worden nu? Ik schat die kans vrij groot in. Als het nu niet door zou gaan, nou ja, dan zou ik echt, als ik nu zou zitten, zeg ik val van mijn stoel. Ik kan het me haast niet indenken dat het hier gewoon niet rondkomt. Dat tochtenzek in Almere. Daar houdt burgemeester Annemarie Jorritsma haar nou stil. Wilt ze een Ierlien nog dit zei. Ja, wat ons betreft gaan de handen uit de mouwen. Ik zou bijna zeggen, Gaeton, dat zeg ik nu. Wethouder Mulder van Almere docht nou het wut oer IJsdoom. De gemeente is net verrast dat het yield van de plan er nog heel niet net is. Men heeft wel op het laatst nog gekeken, zou er wat meer kunnen. Maar dan ging het echt over risicodragend participeren. En dat doen we niet. En dus teleurstelling. Al had Almere een sprankje hoop. Het had een mooie uitstraling kunnen geven aan deze stad. Dus een heleboel positieve elementen verdwijnen nu even achter de horizon. Het is wel zo dat het consortium heeft aangegeven zich even nu te beraden op vervolgstappen. Maar wellicht nog wel gaan komen met een plan om het door te laten gaan. Maar dat is toch iets anders dan de IJsdoom zoals we hem nu kennen.